Ik loop hier in een appelboomgaard. Ja, de appels zijn er inmiddels voor het grootste deel af. En ik ga eens kijken of hier nog mensen rondlopen met een passie. Goedemiddag, meneer. Mag ik eens vragen, waar loop jij warm voor? Ja, goedemiddag. Waar loop ik warm voor? Ik ben sinds anderhalf jaar bezig met een project in Oekraïne. Om daar een groot fruitbedrijf op te zetten. Daar eigenlijk om te zorgen dat de productie van groente, fruit, daar weer op peil komt zoals het vroeger geweest is. En dan met de kennis die we nu hier hebben, al jarenlang, daar ze een voorsprong te geven. Om dan met een aantal jaren zelfvoorzienend te worden in de eigen productie. Dus eigenlijk het opzetten en mensen daar leren hoe ze het moeten doen? Ja, eigenlijk het is een initiatief van twee mensen uit Oekraïne, investeerders, die een bedrijf op willen zetten. En die willen dan kennis hier vandaan halen. En daar ben ik voor gevraagd om in ieder geval te ondersteunen het bedrijf op te zetten. En een aantal jaren te begeleiden. De teelt verder netjes ook volgens de normale opzet met arbeidskrachten. Omgaan met mensen, zorgen dat ze goede voorzieningen krijgen. En dan normale beloning. En dan bij een werkloosheidspercentage van de 40% waar wij zitten. Dan te kijken of er daar toch wat meer arbeidsplaatsen kunnen komen op deze manier. Want daar is weinig industrie, veel landbouw. Het gebied waar wij zitten is eigenlijk helemaal niets. En waar wij nu het fruitbedrijf opzetten, daar is al 15 jaar ook met de grond helemaal niks gebeurd. Het is eigenlijk sinds het uiteenvallen van de Sovjet-Unie is daar eigenlijk helemaal niks meer gebeurd. En dat is wel heel erg zonde. Het klimaat is verder prima, omstandigheden zijn verder hartstikke goed. Alleen het ontbreekt ze aan inzet, initiatief, kennis om op die manier met de grond om te gaan. De productiecapaciteiten zijn er zeker aanwezig. Alleen het moet wat aangestuurd worden en als wij dat een paar jaar kunnen begeleiden, dan moeten ze dat zelf verder uit kunnen bouwen. En dat is eigenlijk de opzet. Ja, dus eigenlijk ook een soort ontwikkelingshulp. Ja, maar dan wel op een commerciële basis. Ik word daar gewoon normaal voor betaald. Ja, alleen de achterliggende gedachte is wel dat daar voor zichzelf bedrijven moeten worden op een gegeven moment. Ja, dat is toch ook ontwikkeling. Ja, dat klopt. Ja. Ja, ik kan me voorstellen dus dat u daar warm voor loopt. Heel leuk initiatief ook. En ik wens u heel veel succes daarmee. En bedankt voor dit interview. Oké, graag gedaan.